De concurrent in Nederland van RTL 4 en 5 heeft zich vanmiddag gepresenteerd, SBS 6. 28 augustus gaan ze de lucht in, net 3 dagen voordat het andere grote commerciële station begint, Veronica. SBS presenteerde zich vooral voor de adverteerder. Want in het grote aanbod van nieuwe commerciële zenders als TV10 Gold, The Music Factory en Veronica, moet SBS opvallen om die adverteerder te trekken. Het station is ervan overleven. Het wil gewone televisie maken, want die tv-soort is er wel, maar te weinig. Jawel, er is natuurlijk wel heel veel gewone televisie. Maar ik denk wel dat er een ontwikkeling is op televisie waarbij steeds meer in studio's wordt teruggetrokken, steeds meer televisie een beetje op elkaar gaat lijken. Waar niks tegen is. Als mensen het fijn vinden om daar naar te kijken, vind ik het prima. Maar ik denk dat als je wat anders wil brengen dan al de andere grote commerciële, dat je dan veel meer de straat op moet, veel meer dicht bij de mensen televisie moet gaan maken. SBS zegt dat het vooral de straat op gaat met een programma met nieuws uit de regio. In een vanmiddag getoonde videopresentatie vertelt het station zich absoluut te onderscheiden van de grote concurrenten. Iets brengen waar je behoefte aan hebt. Ik zou bijna zeggen, als je een avond SBS hebt gekeken, dan ben je wel aan het eind van de avond wel een beetje toe aan RTL 4. Want dan heb je wel, dan moet je wel een beetje uitrusten. Het is in ieder geval heel hevig. In diezelfde videopresentatie vergelijkt een tv-producent de nieuwkomer met een publieke omroep. Mijn verwachting van de SBS is dat het ik weet niet of dat de filosofie van de SBS is, maar zo zie ik het, de commerciële VPRO wordt. Of die hooggespannen verwachtingen uitkomen, moet nog blijken. Het station noemt zich SBS 6 omdat het op de 6e plaats de kabel wil. Een plek die ook Veronica claimt, die in september de lucht in gaat. SBS gaat met 100 miljoen gulden de strijd om de gunst van de kijker in. Voorlopig is het in 50% van de Nederlandse huishoudens te ontvangen.